We staan hier voor de bewaarschuur van het akkerbouwbedrijf van Eres Farms. Dit akkerbouwbedrijf heeft ruim 200 hectare land in gebruik. Het bestaat deels uit de gangbare bedrijfsvoering en deels een biologische. We hebben grotendeels eigen mechanisatie en we slaan zelf onze producten op. In diverse onderwijsmodulen brengen we het akkerbouwgedeelte van Eres Farms in als casus. Zo krijgen studenten allerlei teeltechnische vraagstukken voorgelegd. Een van de vraagstukken waar onze studenten bijvoorbeeld mee aan de slag gaan, heeft te maken met de uien en de wortelen die in een van de bouwplannen naast elkaar staan. En de vraag of het zinvol is om te werken met akkerranden om natuurlijke vijanden aan te gaan trekken. En zo ja, wat voor mengsel moeten we dan inzaaien? En welk effect kunnen we verwachten? Studenten gaan dit helemaal analyseren en uiteindelijk komen ze met een advies wat ze uitbrengen aan onze bedrijfsleider akkerbouw van Eres Farms. In het derde studiejaar kunnen onze studenten ervoor kiezen om hun proeven van bekwaamheid op het akkerbouwbedrijf uit te voeren. Ze krijgen dan allerlei opdrachten die bijvoorbeeld gaan over het efficiënter maken van de bedrijfsvoering. Zo kijken ze naar het beste registratieprogramma en hoe dat geïmplementeerd kan worden in het akkerbouwbedrijf.